masker. Die wel. Echt wel. Bro, we gaan gewoon nu beginnen met Bletsie Royale. Talai. Ai. Wat? Hallo? Hallo boys, we gaan vandaag Fortnite video's kijken. Dit is de eerste keer. En we gaan vandaag spelen 20 likes. We gaan vandaag met 20 likes boys. Boys, we gaan nu beginnen, oké? Ja bro. Sarah, kijk je naar ons? Ik weet. Oh boys, we gaan even lieven, want onze vriend wil even meedoen. Well boys, we willen vandaag de 20 likes halen. En ja, we beginnen. Dit is onze eerste keer dat we dit beginnen boys. Like en comment. En nu ga ik onze vriend inviten. Join. Bro, als je wil meedoen moet je even joinen man. Sarah, bedankt om te zeggen man. Boys, we gaan deze potje winnen bro. En boys, alsjeblieft. We willen vandaag de 20 likes halen man. Hey bro, doe ready man. Ja man.
boys, ik weet niet wat ik allemaal moet zeggen, want dit is mijn eerste video. En als je wilt meedoen met ons, moet je je Fortnite naam in de comments even zetten. Dan kan je met ons meedoen. Ja. Boys, hebben jullie dat gehoord? Als jullie met ons willen meedoen. Als jullie met ons willen meedoen, moeten jullie even jullie naam in de comments zetten. En ja, je moet ook abonneren en liken, anders gaat er niks gebeuren. Ook abonneren en liken, anders gaat er niks gebeuren. We gaan beginnen, jongens. Eerst, dit is onze eerste video. Eerste video. Eentje dood. Hey jongens, je moet wel even bij de comments schrijven, want als je andere keer wil meedoen, moet je je Fortnite naam even in de comments schrijven. Ja? Wat zei je? Wat zei je? Bro, ik ben maar net begonnen, bro. Ik krijg niet meteen 100 abonnees. Als ik vandaag 100 abonnees krijg... Als ik vandaag 100 abonnees krijg, bro, ik ben echt blij, man. Vandaag om 8 uur mogen jullie ook gaan kijken, want vandaag om 8 uur gaan we de event spelen. Kijk dit. Ja. Gaat goed. Oké. Oh ja, en als jullie om 8 uur willen kijken, ja, om 8 uur hoop ik als jullie willen kijken, want dan gaan we de update spelen. Ik bedoel event. Een andere keer mogen jullie wel meedoen. En nu ga ik mijn broer even reviven.
jij? Want dit is mijn eerste video. En ik probeer een beetje veel likes en subscribes te krijgen. Want ik en mijn vriend doen van wie de meeste likes en subscribes krijgt. Ja toch, we hebben gewonnen. Lekker. Ja. Oh, ga je stoppen? Oké, mijn vriend gaat stoppen. Oké, je gaat om 8 uur kijken? Oké, boy. Doe je? Nog een fijne dag. Nog een fijne dag. Comment wat jullie willen dat we nu gaan spelen. We gaan even afronden tot jullie iets zeggen. Dit? Nee, wacht. Oké, we gaan reload ranked spelen. Oké. Oké, nee, laat maar. We gaan het toch wel verwachten. Overwhelmed. We gaan peace control. Hoeveel crowns heb ik? Heb ik lang niet meer gezien. Wat maar nieuw crowns. Oh ja, en nog één vraag. Comment welke voetballer jullie de beste vinden. Ronaldo of Messi? Ja, bro. Jongens, wie denken jullie wie gaat winnen? De Messi skin of de andere skin?
comment even in de... Ga even commenten welke jullie beter vinden. Maar probeert mij te pickaxen. Kom dan. Oei oei. Headshot. Nee, niet te hard sprayen, jongetje. Wat willen jullie na dit stukje wat we gaan spelen? Schrijf dat even in de chat. We gaan naar deze coach even rank 3 doen. Maar deze jongen durft alleen maar met een raampje. Vinden jullie dat? Schrijf even in de chat als jullie dat een fusie vinden. Bro, man gaat zo pussy spelen. Gewonnen. We gaan nu even... Gaan we nu even spelen? Blitz Royale? Ja, we gaan nu even Blitz Royale spelen. En als je met ons wilt meedoen, moet je even je Fortnite naam in de comments schrijven. Oh ja, en als we een kill maken, moet je liken en subscriben. Oké? Of gewoon alleen liken.
ze even allemaal opeten. We gaan deze potje winnen, boys. Ja, ik denk dat we hier gaan landen. Er zijn de vieze sprayers hier. Boy, als sprayers op je afgaan moet je altijd wegrennen. Oh ja, en we hebben toch gezegd als we een kill maken, moeten jullie liken. Als we winnen, gaan je per kill gaan jullie liken. En als we verliezen, dan gaan we water over onszelf heen gooien. Jongens, even wachten. Even. Boys, deze telde niet even. Nu, deze potje telt wel, deze welke we nu gaan spelen. Boys, deze telde niet even. Ik heb net Deze potje telt wel, deze welke we nu gaan spelen. dus je moet er nu even liken. Mijn vriend had net 1 mens doodgemaakt, dus jullie moeten nu 1 keer liken. Mijn vriend had net 1 mens doodgemaakt, dus jullie moeten nu 1 keer liken. Ik heb echt zin in de event. En om 8 uur gaan we nog een video maken. Dan kunnen jullie ook kijken. En als we nu verliezen, gaan we water op ons hoofd heen. Hij is zo crack. Kom op, jij hebt hem, Ga je naar hem toe? Pak hem.
Na deze potje gaan we even een ander spel spelen, boys. Er zijn er 2 kills. Drie kills. Oh nee, wacht. Er zijn nog steeds 2 kills. Die andere is nog niet dood. Even reviven. Ja, nu, dat zijn er 3. Dus dat wordt nu 3 likes. Maar 1 mens. Jongens, dat wordt 4 likes. We gaan nu even een ander spel spelen. Over 3 uurtjes gaan we de event spelen. Om 8 uur. We gaan nu even een ander spel uitzoeken. Schrijf in de comments wat jullie willen dat we spelen. Oh ja, we gaan vandaag ook nog nieuwe spelletjes ontdekken. Want, ja, deze hebben we wel gespeeld, maar... we willen hem nog 1 keer spelen.
schrijf in de comments als jullie denken dat we alles goed krijgen. Jongens, welke kant denken jullie dat goed is? Links of rechts? Ik ga wachten tot jullie eentje. Wacht, ik ga proberen om in het midden. Oh, dat weet ik niet. Ik ga nu wachten tot jullie schrijven in de comments als we links of rechts moeten. Iemand heeft rechts gezet. Deze. Oh, dat was links. Hé, hij had het goed. Iemand heeft links gezegd. En hij had het fout. Dus iemand heeft rechts gezegd. Dus het is nu rechts. En nu zegt iemand links. Schrijf even in de comments als jullie deze spel al hebben een keer gespeeld. Want jullie hebben vanaf nu alles goed. En nu ga ik even zelf proberen. Oh, ik ben dood. Deze. Jongens, schrijf even welke als eerste gaat. De rode skin of de blauwe roze skin. De andere skin gaat. Ja, ik ben nu verder bij jou. Ik ga nu even deze proberen. Ik ben dood. Nee, ik ben net doodgaan. Ik was zo ver. Ja. Steun. Nu denk ik omdat ik het weet uit mijn hoofd. Dus deze. Dan rechtdoor. Yes. Dan deze. Nee! Ik weet niet waar ik ben. Oeh, net gehaald. Nu weet ik hem. Deze, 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 deze en deze. Dan deze. Dan wel, ik ga dit doen, wacht.
Doe maar nou. Shit. Hey, sorry man. Ik weet hem niet. Ik weet niet meer. Deze. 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 En dan deze. We gaan nog 1 keer proberen en dan gaan we stoppen. Met deze spel. Hij wordt doodgaan. Mario, Luigi. Boys, hoe ben ik dood gedaan? Gegaan. Zeik. Hé, wat doe je? Haha, lekker voor je. We gaan nu even lieven. Zeg bedankt voor het kijken. Vergeet niet te abonneren en liken. Stoppen. Bedankt voor het kijken. En vergeet nog niet om te abonneren en liken. En nog een fijne middag. We gaan om 8 uur weer beginnen. Om 8 uur gaan we de event spelen. Daar kan je naar ons nog kijken. Dan kan je naar ons kijken. En als je de event nog niet hebt gehad. En als je de event niet kon spelen. Kan je nog altijd onze video terugkijken. Doei, nog een fijne dag. Peace.